Welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Vandaag ga ik het werk laten zien dat we de voorbije weken eigenlijk gedaan hebben. Heel de auto is geschuurd, geplamuurd. Vooral veel geschuurd eigenlijk. Putjes gevouwd. En ondertussen ook gespoten. En we gaan eigenlijk laten zien, ook het resultaat laten zien. En er ook al een keer bij vermelden dat we eigenlijk wat meer werk op onze hals gaan aan. Dus de volledige kooi en chassis gaat vervangen worden, omdat het op veel plaatsen slechte last is. Voldoet, dat chassis krijgen we goed tot 8 seconden half. Of 10 seconden? Ja. Tussen 10 seconden en 8 seconden half. Het is zelfs twijfelachtig. Dus we gaan van eerst keer kijken voor een nieuw chassis. Voor 7 seconden half. En daarover vertellen we volgende keer meer. En volgende keer laten we ook onze nieuwste aankopen zien. Turbo Power. Oké, geniet van de aflevering en tot volgende week. Yo! Kapot. Cool off.